Een hele goede dag en welkom bij deel 3 van de Miljonair Challenge. Mijn naam is Lizzie en ik ga vandaag voor jullie spelen. Zoals je ziet, je mag even groene salade eten. Zoals je ziet is Kendra op dit moment nog in de brandweerkazerne. Het is zo makkelijk als zij daar is. Dat scheelt zoveel. Ze kan hier gewoon alles en ze kan hier schilderen. Ook heel handig. Even kijken hoor, wat voor vaardigheden heeft ze? Ze heeft al vaardigheidsniveau 2 in schilderen. Ja, lastig weer. En ik zal ook even de stopwatch aanzetten, dan weet ik hoe lang ik bezig ben. Mag ze daarna even alles opruimen? Dat is ze al aan het doen. Goed zo. En wat je dan nu mag doen. Volgens mij is het lummeldag. Maar daar trekken we ons even niks van aan. Jij mag even weer schilderen. Schilderen oefenen. Wacht. Nee. Stop. Ze wil graag naar het zomerfestival. Nou, dat is gratis. Dus dat gaan we gewoon doen. Dat is heel makkelijk te regelen. Dus je mag hier even heen gaan. Ik weet eigenlijk niet eens of er iets te doen is hoor. Maar hierheen gaan. En wat ik eigenlijk graag wil doen is een paar zaden vinden. Zodat Kendra straks... Jeetje, er zijn echt heel veel planten weer. Als je gewoon alleen planten gaat plukken, dan ben je er ook. Echt binnen no time. Dan ben je gewoon rijk hier in de stad. Maar dat heb ik afgesproken met mezelf. Dat ga ik dus niet doen. Juist omdat. Dus we hebben daarom. We hebben ook heel veel zoals dit. Het zijn 3 bloemen. Hoeveel zijn die samen waard? Oh, ze is aan het reizen. Dus ik kan even niet... Die bloemen zijn samen waard 840 simdollar. Nou, dan is het niet meer echt een challenge. Dus ja, nee. Wie is dit? Is dit Salome? Nee, toch? Nee. Wie is dit? Stella Striker. Oké. Ik was op zoek naar zaden. Je weet wel van die... deze. Ik weet eigenlijk ook niet of ze hier iets van een openbare tuin hebben of zo. Maar ja, daar komen we zelf achter. Ze wil meedoen aan de hotdog eet competitie. Hotdog wedstrijd heet dat. Ah, een zaadje gevonden. 3 zelfs, nice. Oprapen. Oprapen. En oprapen. Een kinderen is op dit moment met iemand aan het praten. Leren kennen. Van het online daten natuurlijk. En ik weet niet wie het is. Is dit hij? Timon Ganpad. Oké. Ja, en ik vind het een beetje te veel gedoe om te zeggen... Ja, ze mag niet met de taxi reizen, want het kost in het echte leven ook geld en zo. Dat is waar, maar ik kan haar niet verbieden om dat te doen, zeg maar. En dat is eigenlijk best vervelend, want... we kunnen ook schroot gaan kopen natuurlijk. Of schroot gaan vinden. Dat is best vervelend, want ik zou het heel graag uit willen zetten. Maar dat is gewoon niet mogelijk, dus ja... Pijn van Grady bezoeken. Oh, ze is niet toevallig een kleptomaan, hè? Nee, ze is wel een bietser, maar geen kleptomaan. Jammer. Anders wel, ja, dat is ook weer zo makkelijk. Even een paar auto's stelen hier, je bent direct klaar. Dus, nee. Dat gaan we even niet doen. Wat mag jij doen? Nou, hier ligt al 1 stuk schroot. Die stukken schroot zijn, geloof ik, per ding zijn ze 2 euro waard. Per stuk. Nee, we gaan even niet dat. Dus, ja. We gaan gewoon even al die stukken van... al die
torens van af van, jeetje, puinhopen. Dat was het woord wat ik zocht. Oh, goedemorgen zeg. En dan te bedenken dat ik dit niet eens 's ochtends opneem. Het is, hoe laat is het? 7:15 is het nu. Niet dat het jullie iets interesseert, maar dat maakt niet uit. Oh, en het is natuurlijk ook niet de bedoeling. Kinderen mag best een relatie hebben met een hele rijke vent. Maar ze mag pas met hem trouwen. Als ze zelf een huis heeft. Want ik vind niet... Weet je, dan kan je wel zeggen, nou, kies de rijkste vent uit en ga daarmee trouwen. Ja, dat is niet onderdeel van de challenge. Dat is, nee. Dan krijg je ontzettend veel geld, maar ja, nee. Nee, voelt niet goed. En ik vind het zo jammer, hè, want hier staan dus allemaal meubels. En die kan je meenemen. Redden heet het dan. Maar je kan ze vervolgens niet gebruiken. En dat vind ik echt zonde. Oh, hier, deze wel. Mag je die even redden? Wel. Want het is natuurlijk gewoon... Oké, misschien niet heel chic. En ik snap dat je dan zeg maar zo'n... dat je zo'n vieze omgeving moedlet krijgt. Maar ja, ik vind wel... ik vind het wel leuk als je dat wel zou kunnen doen. Hier 55, dat zou dus 110. Hier, hop. 110. Oké, top. En ze gaan nu even de stoel redden. Nou, doe deze ook maar even dan. Oh, sorry. Deze tafel. En ze is nog even meer aan het verzamelen. Ik vind het ook gek dat hij puin het nu alweer doet. Maar volgens mij gaat het gewoon om 12:00 s'nachts of zo dat het dan weer doet. Hey. Even kijken. Ik denk dat we zomaar weer naar het brandweerkazerne gaan. Maakt het zoveel makkelijker, hè? Daar waren ook douches, hè? Ja. En daarna mag ze nog even naar deze stapel toe. Wat is dit? Televisie. Maar die kan je dus niet gebruiken. Dus daar heeft ze gewoon niks aan. Super jammer. Maar niks aan te doen. Even kijken hoor. Daarna mag jij naar de brandweerkazerne gaan. Artistiek, kan je dan ook beter... Nee, gitaarvaardigheid en schrijven en schilderen. Maar niet... nee. Ik wou zeggen, kan je dan ook... zeg maar, ben je dan ook handiger? Kan je dan ook mooiere... in uitvindingen. Nee, oké, laat maar. Jeetje. Oké, ik zal even uitleggen wat ik überhaupt bedoelde. Ik snap mezelf wel, maar jullie waarschijnlijk niet. Ik bedoelde, kan je dan ook betere uitvindingen doen? Maar ik zat daarmee even in mijn hoofd, zeg maar, dat beeldhouwvaardigheid en uitvindvaardigheid hetzelfde was. Maar dat is natuurlijk niet zo. Oké, Salome. Kinderen. Ik vind Salome eigenlijk ook wel een leuke. 53 stukken, nice. Kinderen gaat nu op weg naar de brandweer. 155 stukken zouden ze 310 zijn, maar we houden ze natuurlijk gewoon. Oh, ze gaat natuurlijk met de metro. Dat is eigenlijk ook echt een groot nadeel wat ik vind bij deze stad. Dat je gewoon
dat ze overal met de metro gaan. Ik heb ooit een keer geprobeerd een stad te maken waar alle metrostations weg waren. Is me niet helemaal gelukt. Is nog best lastig om ze allemaal weg te halen, want je moet ze allemaal zoeken. Dan naar die kavel toe en dan aanpassen. En dan, nou ja, heel gedoe in ieder geval. Dus dat is me toen niet gelukt. Snelle hap bieten. Zoek een blik. Ze moet eerst eten. Daarna even douchen en daarna slapen. Douchen, wc, slapen. Ja, zo ga ik het doen. Nog eentje omhoog natuurlijk. Douchen. Gebruiken. Ga mee dit bed slapen. Oh, zit ze buiten. Dat is niet zo heel handig. Geeft niet. Het is niet zo handig omdat het regent. Dus dan krijgt ze weer die doorweekt. En dan is ze straks weer ziek. En daar hou ik niet zo van. Ga dan. Trap omhoog, nog een trap omhoog. En ze valt zo meteen flauw. Oeps. Ik had eerst nog zo'n rood poppetje. Nou, even heel snel naar de wc. Kom op, kin. Je kan het. Plassen en daarna lekker slapen. Hop, hop, hop. En dan komen jullie terug als ze weer wakker is, want dit gaat nog wel even duren. Oké, en Kindra staat weer op. Ik besefte me net dat ze eigenlijk juist een heel slecht ritme heeft. Dat hebben mijn Sims altijd. Als ze zeg maar thuis werken en zo, dan zit er gewoon een heel slecht ritme in. Ik ben even benieuwd. Ah, kijk, een raam en een deur hier. Kijk, als je zo doet, zie je, ja, ik vroeg me gewoon af hoe dit kwam. Vandaar dat ik even moest kijken. Sorry. Me and my crazy mind. Even lekker eten. Daarna mag je wel even... Met je plezier ook, ja. Doe maar. Mag je even televisie kijken. En dan gaan we het themakanaal opzetten. Zodat kinderen haar vaardigheid kan verbeteren. Wat gaan we kijken? Zappen naar... groente en tuin. Daarmee kan ze haar... tuinvaardigheid omhoog halen. Als het goed is. Ik zie nog niet echt iets gebeuren, maar dat geeft niet. Dat komt vanzelf. En daarna mag je eventjes schilderen. Nou, er is nog niks gebeurd, hè? Jammer. Wat wil je? Niveau 4 van schilderen bereiken. Mag. Tuurlijk mag dat. Geen probleem. Ik zit even te kijken naar je charismatisch. Want ik keek zelf de let's play van Simsply, die ook zeg maar dit heeft gespeeld, alleen dat heet dan in het Engels en dat is dan From Rags to Riches. En hij heeft juist de juiste sim een Einzelganger gemaakt, zodat hij niet met andere sims hoeft te interacteren.
Vind ik zo'n raar woord. Ik weet ook niet of het überhaupt bestaat. Zeg maar, niet met andere Sims in interactie hoeft te komen. Dus als het helemaal rood was, dan gaf het niet. Maar ja, dat heeft mijn Sim dus niet. Ik heb haar juist charismatisch gemaakt. Omdat ik dacht, dat komt vast van pas. Ik weet ook niet of het zo is hoor, maar ja. En kinderen is weer moe, dus je mag eventjes... Gaan we weer een hele lijst doen hoor. Eten. Nee, niet bij de brandweer gaan. Plassen en dan slapen. Hoppakee. Slapen. En dat mag... Nu. Ze krijgt de schilderij toch niet af en niet verkocht. Dus zeg maar, omdat ik dit allemaal heb aangeklikt. Dus ja, vandaar. Oké. Kinderen gaan even plassen. En daarna maar weer slapen. Ze slaapt echt ontzettend veel. En ik zal proberen haar nu op een iets redelijker tijdstip wakker te maken. Ik kom zo weer terug. Oké, ze heeft flink uit kunnen slapen, want het is inmiddels al 11 uur. Ja. Even kijken hoor. Wat is dit? Iemand online ontmoeten. Veel punten, maar nee. Waar ben jij? Je mag even douchen. En het voordeel is dat dit echt een goede douche is ook. Dus dat scheelt echt. Dat ze zeg maar... ja, dat ze zeg maar ook een fijn gevoel eraan overhoudt. Dus krijg je zometeen hier weer een moodlet te staan. Zeg maar in deze brandschoon. We moeten even mensen ontmoeten. Dan gaan we naar het park, denk ik. Waar zullen nog meer mensen zijn? Ik heb geen idee. We gaan wel gewoon naar het park en daar zijn vast mensen. Dus Bridgeport Weide Zomerfestival bezoeken. Kunnen wij ondertussen weer eventjes... Ik denk dat ik toch gewoon alle bloemen pluk. En dan... als ze eenmaal een huis heeft, dan kan ze het allemaal wel verkopen. Oh, is ze er al? Nee, dit is een metrostation. Tuurlijk, ik had het kunnen weten. En ze gaat iemand leren kennen weer. Heb ik die net weggeklikt, verdorie. Geeft niet. Maar ze staat er de hele tijd bij... En hij wil toch niet met haar praten. Ga maar even eten. Oh. Bord pakken, kan dat niet? Lieve kind, hij gaat toch niet met je praten. En je moet even met iemand praten. Zijn er mensen? Doe maar mee met de hotdog eetwedstrijd ding. Competitie. Komen er nog een paar aan. En een kind. Een man, vrouw, kind. Die in de tafel staat. Wie zijn dit? Bronson Littler. Littler. Dedre Littler. En Emmy Star. Emmy Star is ook echt een ster. 4 sterren. Sowieso. Kom op, kind. Kom op, kom op. Go, kinderen. Go, go, go. Oh, dat kind ligt aan kop. Kinderen is 3e of 4e. Kind heeft gewonnen. Nee. Oh, jeetje. Anyway, ga maar even vriendelijk voorstellen aan Bronson Littler. Littler. Volgens mij is het een tiener. Kan ik zo zien? Nee, kan ik nog niet zien.
Vriendelijk leren kennen. Vriendelijk. Doe maar een mop vertellen eerst. En doe ook maar naar leeftijd vragen. Volgens mij is het een tiener. Hij is net iets kleiner, dus dan ja. Maakt niet uit. We kunnen onze sjaal er wel mee omhoog halen. Dus dat is ideaal. Gaan we nu zien. Holy moly. Wie is dit? Bridget Hemlock. Paparazzi. Just casual. Zij is gewoon een of andere gold digger. Gewoon iemand die echt zo, zeg maar, iemand heel erg loopt te paaien en dan denkt een scoop te halen. 16 dagen, jongen, ja. Dat maakt niet uit. Nou, wat zullen we eens doen? Ik wil eigenlijk wel veel geld bieden als het kan. Gewoon kijken hoeveel het kan zijn. En hoe die erop reageert ook. Ik geloof niet dat hij er echt gehoor aan heeft gegeven. Even kijken hoor. We gaan planten plukken. Kokardebloem. Volgens mij is die wel redelijk veel waard. Hier staat er nog één. Niet dezelfde bloem, maar dat geeft niet. Schilderen, eigen schilders even kopen. Die is niet zo heel veel waard. Even kijken wat we nog meer hebben. Een voedzoeker afstoeken. Jeetje. Kan ze daar niet heen? Don't think so. Duizend schoon. Kokardebloem weet ik eigenlijk niet hoeveel die waard is. Zal ik eens even kijken? Composiet is heel veel waard. Kokardebloem is ook veel waard. 400, dus dat is echt bam bam bam. Daarna mag je deze. Zoveel duizend knoop. Wat zijn dit voor bloemen dan? Duizend schoon, ook veel waard. Het zijn allemaal bloemen die heel veel waard zijn. Heb je toevallig nog trek of zo? Nee. Oh ja, je hebt net ook meegedaan aan die hotdog eetcompetitie. Kan je hier toevallig heen? Weet ik niet eigenlijk. Kan je hierheen? Weet ik niet. Ja, oké, ze past er tussendoor. Oh, dat niet? Hier past ze wel. Kijk, jongens, kijk even mee. Dit kleine gaatje past er tussendoor. Dit brede stuk past er niet tussendoor. Kijk maar. Ah, nu wel. Gewoon een beetje boos worden. Helpt altijd. Helpt altijd. Ik zeg het je. Eigenlijk moet ze nodig plassen. Hier zijn volgens mij ook nog wel redelijk veel bloemen. Blauwe vlasbloem. Madeliefje. Zwavelduizend knoop. Hier verder niks meer, hè? Nee. Oh wel. Azalia. Daarna mag je hierheen. Zwavelduizendknoop. Azalia. Azalia is 75 volgens mij. Zwavelduizendknoop is dus veel. 200. Duizend schoon is 400. Ik zit er al zo in. Ik weet gewoon al die prijzen uit mijn hoofd. Dan weet je dat je, dat je te veel sim speelt. Je mag even plassen. Dit is de mannenkant. Oh, dit is de vrouwenkant.
Op de een of andere manier kan ze hier niet naar binnen. En ik wil haar graag naar de wc laten gaan. Joehoe. Hoezo kan ze hier niet in? Nou, wat is er nou voor gekkigheid? Is het omdat het... omdat de dingen al dicht is? Het festival? Nou, wat gek. Ze kan toch wel gewoon hier plassen? Nou, kennelijk niet. Ik vind het echt belachelijk. Ga maar weer naar de brandweerkazerne. Tuurlijk. En jongens, ik stop hem hier. Zij gaan nog even naar de brandweerkazerne. Maar dat is verder niet zo interessant voor jullie. En daarna gaat ze toch weer slapen. Dit was deel 3 van de Miljonair Challenge. Hopelijk vonden jullie het leuk. En bij deze tot de volgende keer. Tot de volgende video. Doeg!